Het verbod om al tijdens de volgende jaarwisseling vuurpijlen en knalvuurwerk te verbieden heeft een discussie over vuurwerk in de gemeenteraad van Woerden een beetje achterhaald. Het CDA wilde daarover praten en van de andere partijen weten of dat ook zij willen wachten op maatregelen van het kabinet. Verder willen de Christendemocraten graag dat burgemeester Victor Molkenboer het gesprek met de samenleving over de viering van de jaarwisseling aangaat. Dat plan krijgt de steun van de raad en dus was het debat niet helemaal zinloos. Ja, het is inderdaad dat het achterhaald is een beetje, want ja, wij waren wel blij met het achterhalen als CDA Woerden, want wij zijn er wel voor dat, dat vuurpijlen en knalvuurwerk wordt afgeschaft. En wij waren ook niet zo voor de vuurwerkzones en bijvoorbeeld een afsteek bijvoorbeeld in de APV te regelen. Nou, die discussie hebben we wel vandaag ook gevoerd. Dat duidelijk is dat nu ook gewoon de verkoop van sommige soorten verboden wordt. Dat handhaven dus, wat de burgemeester ook zei, altijd nog wel een ding zal blijven. Maar wij hopen in ieder geval dat met dat verbod ook op de verkoop dat minder zal worden. Dus ja, voor de rest is het gewoon nu even de landelijke wetgeving afval. Dus wat dat betreft, dat deel was het wel wat achterhaald. Ten aanzien van het gesprek, daar heeft de burgemeester op gereageerd. En mijn collega Van Meijer heeft er ook op gezegd, nou, wij zien toch wel de waarde van dat gesprek. Straks komt die nieuwe wetgeving ook op Woerden af. Hoe gaan we daarmee om? Wat heeft dat voor consequenties in de buurt en wijk? Dus wij lijkt het wel goed dat dat in de wijk- en dorpsplatforms besproken wordt. Dus dat er wel een gesprek komt om in ieder geval ons voor te bereiden op die nieuwe wetgeving. Als straks blijkt dat er inderdaad misschien minder vuurwerk gaat worden afgestoken, dan bestaat toch de kans dat mensen eigenlijk zoeken naar andere vormen van vertier of van feesten. Ziet het CDA daar een rol weggelegd voor een gemeente om iets te faciliteren of misschien zelfs te organiseren? Nou, dat denk ik niet, want dat hebben wij ook mevrouw Boersma, die heeft ik denk 2 maanden terug ook de vuurwerkmotie ingediend. Nou, die hebben wij mee ingediend en die was vooral van zoek die wijk- en dorpplatforms op. Kijk of er initiatieven zijn vanuit de samenleving. Nou, als die initiatieven er zijn, en dat is eigenlijk ook niet alleen bij vuurwerk, maar gewoon breed, dan moeten wij als overheid gewoon positief meedenken en kijken hoe we dat kunnen faciliteren. Maar dat houdt niet in dat we zelf dingen gaan organiseren of daar geld in gaan steken. Maar gewoon help de mensen dan die goede ideeën hebben. Op zich is het denk ik goed om een wijkplatform of een dorpsraad te vragen van hebben jullie nagedacht over het vieren van oud en nieuw? En om eens te inventariseren van of er dingen collectief gedaan kunnen worden of om een buurtfeest te houden waardoor je in ieder geval de uitwassen kanaliseert. En maar dat laat natuurlijk onverlet dat mensen natuurlijk ook zelf oud en nieuw zouden moeten kunnen vieren. Maar goed, het is niet zo'n grote moeite om de wijkplatforms af te gaan. Dat gaan we dus zeker doen. En dan moeten we afwachten. En dat meen ik ook echt. Ik denk dat we dus even af moeten wachten als het verbod er is. Op knalvuurwerk en vuurpijlen. Hoe dan de wereld eruit ziet. En wat er dan weer extra zou moeten gebeuren. Als er mogelijk weer uitwassen zijn. En blijft het dan voor die tijd tot het contacten van de buurt- en wijkplatforms om te horen van welke ideeën daar leven? Of ziet u daar nou nog een rol voor de gemeente weggelegd? Nee, de initiatieven moeten echt uit de samenleving komen of vanuit de ondernemingen, vanuit de horeca. En dan kunnen we kijken hoe we dat kunnen faciliteren qua regelgeving en dat soort zaken. En misschien wat kunnen adviseren op het gebied van openbare orde en veiligheid. Maar dat is het eigenlijk collectief organiseren van een feestje met de wijk. En zoals dat in het verleden ook wel gebeurde. En daar weet je dan van. En dan kan je ook met de wijk ook afspraken maken om het allemaal goed te laten verlopen. Molkenboer krijgt het de komende tijd dus druk. Want Woerden heeft 6 wijkplatforms. En verder hebben Harmelen, Kamerik en Zegveld allemaal een dorpsplatform. Voor wat betreft de uitwerking van de maatregel van het kabinet wil de burgemeester eerst maar eens afwachten hoe het uitpakt.